Ik ben Tom Dumont. Ik ben enkele jaren geleden bij Ready to Improve terechtgekomen. Ik had toen een negatief zelfbeeld, ik had last van stress, ik voelde me ongelukkig, niet geslaagd in het leven. Ik had ook wel schroom, want ja, in tegenstelling tot de Amerikaanse cultuur hoor je niet vaak van anderen dat ze zeggen dat ze advies vragen aan een coach of psycholoog. Maar ik ben wel blij dat ik bij Ready to Improve in contact gekomen ben met Johan Svenne, mijn personal coach. Ik ben eigenlijk door het advies en ondersteuning anders gaan kijken tegen het leven en de dingen ook wat meer gaan relativeren, meer stilstaan bij mezelf. En dat heeft veel te maken met de manier waarop Ready to Improve de aanpak doet. Ik herinner me zo in het begin, had Johan me meegenomen, het was winter, de stadspark lag vlakbij. En we hebben daar bijvoorbeeld een sneeballengevecht gehad en daarmee was er onmiddellijk ook een klik, een band. Ook heb ik dan ervaren, want Ready to Improve heeft me zowel geholpen met het lichamelijke, eetgewoontes, dat Johan mij ook concreet dingen voordoet. We zijn ook samen gaan, hij heeft bijvoorbeeld ook met mij mee buiten gaan lopen om mij daarin te helpen. En ook voor het mentale, psychologische gaat het dan over thema's die ik zelf op dat moment mee worstel. En er worden concrete tips en adviezen gegeven waarmee ik aan de slag kan en waarbij dan in een volgend gesprek we erop terugkomen. Wat heb ik bereikt? Wel, ik heb toch heel wat gedaan. Ik ben bijvoorbeeld in het begin dan het Start to Run programma afgewerkt van 5 kilometer. Bijvoorbeeld heb ik nu dan in december de Corrida van Leuven, de 8 kilometer uitgelopen. Ik ben begonnen met een mindfulness training te volgen. Ik heb Tai Chi leren kennen. Ik ben in de Academie van Leuven, heb ik 2 jaar een programma rond beeldende kunst gevolgd. Dus toch heel wat dingen die ik aangepakt heb. Zou ik het aanraden? Zeker. Omdat ik zelf gemerkt heb hoeveel steun ik eraan gehad heb. Het is niet makkelijk om zelf naar buiten met jouw problemen te komen. Dat vergt moed. Het tonen van de kwetsbaarheid en ook het accepteren is eigenlijk al voor mij een belangrijke doorbraak geweest. En het vergt altijd wel een engagement om rond bepaalde thema's te werken, maar dan is het net goed dat je het advies en de steun hebt van de coach die de richting kan aanwijzen en ook kan ondersteunen en bemoedigen.